You, she just left me out, and there's no one here that I want to change if I love. And I was good for her, still she says she don't know who she adores. So where did we go wrong? Ja, sorry, dat was het. You wasn't so good at this. Somewhere along this trip to Miami, yeah, well, I don't agree. That you're better off without Sir Raymond and not me. Yeah, 'cause we were good for you. Still, you say you don't know with whom you should be. So where did we go wrong? Yeah, was it somewhere along this trip to Miami? So where did we go wrong? Yeah, was it somewhere along this trip to Miami? Yeah, well, she just left me out, and there's no one here that I want to change if I want. Is dat spannend? Ja, dat is spannend. Mega spannend. En dan natuurlijk ben ik heel benieuwd jullie oordeel natuurlijk. Ik ga terug zitten. Ons oordeel is overduidelijk, toch? Wie heeft het eerst gedrukt? Ik zie niks. Oké. Okay. Ik denk dat ik je na twee noten had herkend. Ja. Echt waar? Het kon niet dat anders, iemand zo dicht bij de werkelijkheid kwam. Dat was jezelf. Bij mij ook gewoon. Ja, bij mij was die hoge noot. Als ze begon, well, there we go. Toen dacht ik, huh? Kijk, ik ga zeggen waarom dat bij mij langer geduurd heeft. Ik dacht eerst van, amai, wat een faker van een echte Novastar is dat. Daarom was het langer dat ik gewacht had om te doen. Maar ja, dan is het natuurlijk een stem uit de duizend. Zeg, hoe komt dat je dat hebt gedaan? Dat was echt magisch. Ik was echt heel nerveus. Het raar is, je bent gewend om een eigen show te doen. En je wacht en de zaal zit vol en mensen klappen en dan ga je. Maar nu komt iedereen zich bemoeien met u zo. En tegen dat ik hier zit, denk ik van, waarom heb ik in godsnaam ja gezegd? Zo zot. Ik vind dat echt... Maar ja, bon, dat goed ging komen sowieso. Zo leuk. Maar dit, en wij... dat wel zot. Maar zou dit iets zijn, Joost, wat je vroeger als jongere gast zou gedurfd hebben of gedaan hebben, zo meegedaan hebben in dit soort wedstrijd? Of... Ja, ik heb met een wedstrijd meegedaan, de Humor Schok Rally, in 96. En daar heb ik gewonnen. En vanaf dat moment is eigenlijk mijn verhaal begonnen. Dus ik heb eigenlijk nooit daarna nog... Aan de wedstrijd meegedaan. Maar ik vind, ik zou het wel gedaan hebben. Zeker als je vanuit het hart mag en kan zingen. Hè? Zonder te veel opsmuk of zo. Hè? Weet je, bij dat liedje heb ik heel lang aan gewerkt. Hè? Dat is echt een gevoelsliedje. En als ik een liedje niet meer voel, dan speel ik het niet meer. Ja. En ik merk dat bij heel veel, bijna alle nummers die ik van vroeger tot nu heb, dat die blijven bij mij. Dus ik sluit mijn ogen en ik voel nog altijd de schoonheid van dat nummer. Ik heb Wrong ook al 100 keer gezien en het is nooit hetzelfde. Elke keer is Wrong anders, maar met dezelfde emotionele beladenheid. Dus dat is wat hem, mijn kop en schouders bovenuit, ik bij iedereen anders. Tof. Heel. Jongens, dan, wat een leuke verrassing. Ik moet kiezen nou. Ja, misschien moet je gewoon niet kiezen en moeten wij alle vier nog eens benadrukken dat we met een staande ovatie voor jou gaan kiezen, Joost. Dank je wel voor dit prachtig moment. Joost Swegers, dames en heren! Hey! Ik vind dat heel moedig dat de Joost dat gedurfd heeft. Dan moet toch echt wel een ander gaan zitten en dan moet ineens hopen dat er iemand omdraait. Wauw. Ja, ik kan met een gerust hart naar huis. Huh? Ja. Chapeau dat hij dat gedurfd heeft. Ik weet niet of ik het zou durven.